Hadden we in Friesland allereer van XA wordt Ljouwert de European Youth Capital van 2028 en aflevering 243 van de Lelylijnsoap. De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken. En dit binnen mijn gasten. Zij maakt het haar als Europarlementariër zwargen over een soort zaken in Europa. Ze is nevens haar Instagram-profiel Madrileen, gediekster, Spaans, Friesk, Nederlands en Europeaan. Raquel Garcia Hermida van der Wallen. Ik had reactie graag. Europa moet alle contacten met Elon Musk stopzetten. Nee. Oh. Hij is echt een gevaar, maar dan vooral voor alle politici in Friesland. Die zijn al benauwd als ze efter de omroepmicrofoon zien gezicht joggen. Politiek verslagjouwer Onno Valkena. Onno, de Lelylijnsoap is leuker als Goede Tijden, Slechte Tijden, The Bold and the Beautiful en As the World Turns bij elkaar. Absoluut. In een tijd dat techgiganten als Elon Musk en Mark Zuckerberg alles doggen om in het gevlei te komen bij Donald Trump, hebben wij een grote speler uit de Friese techwereld uitnodigen. Ate van der Meer. De belangrijkste adviseur van Dick Schouveren. Dat lijkt mij wel wat. Ja, dat zou ik interessant vinden. Dan zullen we haast nog even waarom naar die, of vooruit op die mogelijke ambities. Dit weer mijn gasten en dit weer de Aroene Frieske Wieken. TikTok, het verneemde sociale mediaplatform. Dat geeft een onwisse takkomst te meten. Nog een weekje en dan is het voorbij. TikTok wordt verbannen in de VS. Ik denk wel dat er mogelijkheden binnen om op een oren-app inkomsten te krijgen. Dus bijvoorbeeld naar Instagram of naar Snapchat. Als TikTok onderdeel uitmaakt van die dijstige routine en dat is in één keer fort, ja, wat doe je dan? Fietspaad IST van Fietspad. Er komen tweetalige verkeersborden. Een suggestie van de tekst, ontsteek uw lichten. Nee, maar ik wil de best even nooit in al. Nee, die had ik nog net betocht. Ja, ontsteek jouw licht, zo ik zei ze. Frieske natiejager Jacques Kooistra is het verstoord. Landelijke bekendheid kreeg Jacques Kooistra terug zijn speurwerk naar Nationaal Socialisten die na de oorlog net berjochten wienen. Ik wil 150 jaar worden, dan ga ik nog terug. Ja, dat wie Jacques Kooistra, een zeer waardeerde arts-collega. Welkom. Ik zie nog even Ate van der Meer wat viest. Tutoyeren of zitten we jou hier aan tafel? Wat doen we? Nee, tutoyeren. Heel graag. Al je maar eens? Oké. Raquel Garcia Hermide van der Wallen, je bent al een keer jeder. Doe best al een keer jeder geweest aan deze tafel. Onno, ik, Ate van der Meer net. Ja, ik lees op die LinkedIn co-owner en chief van Snakeware. Zie ik dat goed zo? Ja, dat is hoe zie je dat in Engels is dat dan? Leuk. Gewoon commercieel directeur, ja. Medeoprichter, mede-eigenaar van Snakeware. En wat doe je hem? Wij, heel simpel gezegd, bedenken, bouwen en borgen digitale producties. Dus niet alleen het maken van websites en webshops en andere digitale zaken, maar ook het goed onderzoek doen om elke dag meer rendement voor onze opdrachtgevers te maken met dat product. Ja, we zijn al voor geindigheid voor de Frieske Elon Musk. Nou, die is volstrekt groter in geld, maar armer in gedachten. Oh, dat is ook mooi zijn. Dat is mooi gezegd. Ja, dat is mooi maakt het geen auto's van zijn vier. Nee. Maar nog niet. Nee, dat niet. We willen wel iets anders gaafs gaan doen, maar daar zouden we het later eens over kunnen hebben. Maar dat zit wel in mijn nieuws van de week. Oh, oké. Nou, laten we daar voor maar beginnen. Wat is die nice van deze week? De Q-Day zit eraan te komen. Zo, de Q-Day. Onno. Strikt als zin in de Q-Day? Ik weet net wat Van der Meer nou bedoelt. Nee, zal ik het uitleggen? Ja. Het heeft het nieuws nog niet heel veel geraakt, omdat we ondergesneeuwd raken met allemaal ander nieuws. Maar de Q-Day staat voor de Quantum Day. En quantum computing begint aan de oppervlakte te komen. En die computers zijn zo ontzettend krachtig dat alle andere computers in de schaduw laat staan. Maar dat ook grote uitdagingen met zich meebrengt voor beveiliging, voor privacy, security. Want die computers kunnen alle codes die we nu hebben om onze computers te beveiligen in een fractie van de tijd kraken. Dat klinkt alle wachtwoorden binnen 1 keer onveilig. Ja, gegarandeerd. En die dag die komt steeds sneller dichterbij. En daarom denk ik van, ik breng dat hier onder de aandacht, zodat mensen daar eens even heel goed op gaan googlen, om daar alvast over na te denken wat we daar straks tegen moeten gaan doen. Quantum computers. Quantum Daar computers. moet er dus op googlen hier. Ja.
Is dat al zo, Jet, Raquel? Het staat niet op mijn radar, moet ik heel eerlijk zeggen. Maar wat wel op mijn radar staat, is het feit dat wij hier in Europa ontzettend veel technische kennis en creativiteit hebben. En wij moeten ervoor zorgen dat die hier blijft en groeit. En zo kunnen we als Europeanen, onafhankelijk van de Elon Musks van deze wereld, onze eigen problemen oplossen en eigen broek ophouden. Ja, wat is die Frieske Weekend? Ja, ik ben aan het voorbereiden voor een belangrijke week in Straatsburg volgende week. Omdat wij gaan beginnen met onderhandelen over de nieuwe Europese anticorruptiewet. En daar ben ik hoofdonderhandelaar voor. Dat is een hele mooie, eervolle klus. Maar ook echt heel belangrijk, want corruptie is echt betonrot in onze samenleving. En wij moeten een Europese aanpak hebben. Dus volgende week ga ik in gesprek met de Poolse ambassadeur, die de komende 6 maanden alle lidstaten bij elkaar moet houden om met mij te onderhandelen voor betere anticorruptiemaatregelen. Ja, oké, maar waarom is dat zo belangrijk dan? Anticorruptie, bedoel je, we willen geen corruptie, dat snap ik wel. Maar wat had Piet en Hein uit Harkema daarom? Nou, Piet en Hein uit Harkema willen geen drugscriminaliteit in hun directe omgeving. Hè. Ze willen geen ondermijning. Ze willen niet dat steeds meer burgemeesters en wethouders moeten stoppen, omdat zij zich onder druk gezet voelen. En dat heeft allemaal te maken met corruptie ergens in dat traject. Dus wat wij proberen vanuit het Europees Parlement samen met de lidstaten is juist ook het vergroten van die bewustwording over wat corruptie daadwerkelijk is en hoe enorm het onze levens allemaal raakt. En het kost ons heel veel geld, het kost mensenlevens en het kost ook heel veel wantrouwen of veroorzaakt heel veel wantrouwen in de politiek. En dat is natuurlijk voor ons allemaal schadelijk. Onno, die Nijs van de weekend. Ja, ik ken er net omheen. Dat is het bestoon dat er ons zit te komen in Gaza dit weekend. Ja. Hoop je dat dat teruggaat, want de regering van Israël is nou voor. En het is natuurlijk verschrikkelijk wat er de laatste tijd gebeurd is. Ik bedoel, ik ben in het geweld van beide kanten. Ik wil een keer een kamp kiezen. Ik bedoel, de onval van Hamas in Israël weer natuurlijk verschrikkelijk. Maar ja, daarna had er zand verschrikkelijk soort geweld geweest in Gaza. Met zoveel mensen sneuvelen. Ik verslaan onschuldige mensen. Dus het is heel goed dat het ophoort. En ik hoop dat er wat perspectief komt van de langere termijn, maar dan maakt ik mij nog wel zwaar genoeg. Dat zou heel mooi wezen. Van de week zie je niet, kijk eventjes. Jij en ik, dus Jacques Kooistra verstoren op 94-jarige leeftijd. Waar wie Jacques Kooistra eigenlijk, Onno? Het wie voor mij een bijzondere kleurrijke en ik een hele bijzondere en uitspritsende collega-journalist. Ik leerde hem kennen doet ik bij het Fries Dagblad werken. En daar werkte hij door al volle langer. Hij wie der rugbankverslagjouwer. En hij wie een man rucht van zijn raap. Koe geweldig smout vertellen. Koe geweldig smout wat hij er alle jaren essay opschroeven. Hier, ik wil de neiging om wel eens wat te kroederik te wijzen in zijn wutkar. En dat was dan toch de eindredactie, de haatredactie, waar dat weer skast. Oh ja. Ja. En een nazi-jager, hè, zoals die bekend. Zeker. Wat houdt dat in dan? Wat die dan? Dat hier mij te maken dat Nederland hier op dat moment wie er nog één officier van justitie die het dwaande wie mij het opsporen van de laatste vertochten uit de tijd van de Tweede Wereldoorlog en Jacques Kooistra vond dat die man zijn werk net goed deed, dat het al in vissen te stadig ging en hij woerde er op zijn manier om bijdragen en ja, dat is hem ik slagen. Hij had in elk geval de autoriteiten scherp houden, dat ik wel de publiciteit horen. En bij tijden ik wil de publiciteit zocht van mijn gevoel. Ja. Dus dat weer voor hem wie dat wel een bijbaan. Wie in eerste instantie weer een hobby. Want hij had sinds zijn 80ste ik gewoon als journalist nog werken. En Dan Jonken. Die hij zijn bijzondere hobby. Dus man hier een hele sterke druwveer om daarmee waande te wijzen. Dus alle respect voor Jacques Kooistra. Absoluut. Maar als journalist, die wel eens de neiging, daar doe ik zelfs een soort van leerd van wat kan je wel opschroeven en wat kan je net opschroeven. En hij hier zelfs wat een oren warm doet destijds als de haatredactie, de eindredactie van het Fries Dagblad. Maar dat wist ik en dat accepteerden ze ik van waar. Ik heb zelf nog een persoonlijke herinnering hoor, maar die is toevallig geweest. Ik in deze studio 23 jaar toen ik hier of Santje 18 en toen mochten we ik interviewen in de setting met alle jongeren uit Friesland waar ik in deze studio. Nou, laten we daar maar eventjes naar zien. X aantal jaren na zijn vredesstraf werd, maar die had die heid vermoorden, die had die man vermoorden en die had die broer vermoorden. Dan jouwt dat nooit een genoegdoening bij die.
Ik ga met zoveel mensen praten die het slachtoffer binnen, of nabestaanden binnen van slachtoffers die het om het leven brengen binnen. Er is 84% van die het zeggen, meneer, er is maar één gerechte straf en dat is de doodstraf. In de stand 1-1. En dat zeg ik ook altijd. Ja, maar is dit dan de enige gerechtvaardige straf? In zulke gevallen wel. Waarom? Maar wat lost gevangenisstraf op? Ja, nou even los van die 50 kilo van mij, Lien. Maar hij dus echt duidelijk pittig is in uitspraken. Als het in dit seizoen denk ik ben voor de D-straf hier in Nederland, dan krijg je toch hele hoge reacties. Zeker, gelukkig maar, denk ik. Ja. Ik vind persoonlijk doodstraf echt nergens nooit te verantwoorden, te justificeren. Dus ik hoop dat wij als samenleving verder zijn dan denken dat de doodstraf acceptabel is. Andere landen doen dat nog steeds, zoals de Verenigde Staten bijvoorbeeld. Ik denk dat de maatschappij verandert. Maar ik vind het wel een mooie herinnering aan hoe belangrijk en vrije pers is. En hoe belangrijk het is dat journalisten ook de ruimte krijgen om hun mening uit te spreken. Maar ook onderzoekswerk te doen. Hè? Dat die Jacques Kooistra, laten we hem daar vooral aan herinneren. Zeker, als je een uitspraak over de deerstraf moest ik zeggen in relatie tot dit van de Wereldoorlog. Tuurlijk. Want toen bestierde de deerstraf ik nog in Nederland. Dus er aardig wat oorlogsslachtoffers. Daar is die ik op dat past. En ja, dat wil ik een beetje zien referentiekaders is maar. Ja. Het is wel heel hard, moet ik erbij. Maar dat was hij ook wel. Hoe ontzettend emotieloos deze meneer dat heel hard zeg maar brengt. Hij wie net emotieloos. Daar zit heel veel wrok zit daarachter. Dat die voel je uit dat filmpje. Kun je dat ook lezen waarom die wrokken weer? Nou, toch het volgende onderwerp. Jacques Kooistra kwam van de Westerijn. Dus daar ben een echte woordpiek. Dat speelt het natuurlijk ik een beetje maar. Ja, hij kon wel heel duidelijk wijzen in de dingen die hij zei. Direct, ja. De volgende zin. Mijn het sloeg als een lammestutje. Dat zei NRC-Kamerlid Aantjelle Soeboer. Hij met idee waar ik het dan nog heb. Waarom zien het als een lammestutje oersloeg, Ate? Nee, ik ga bij mij geen belletje. Ja, dan wist het was erbij. Ja, sorry, Raquel. Verkeersborden? Ja. Oh, hij is Sabi is maar het de verkeersborden. Dan was hij zo trots op. In Friesland. Maar tekst in 2026 waren die teksten op de verkeersborden talig maatje. Sloeg dien het Raquel ik oer als een lammerstutje? Ja, ik zou die woorden waarschijnlijk niet hebben gebruikt als helemaal niet in het Fries, maar ik vind het echt heel mooi nieuws. Waarom? Nou, kijk. Een taal leeft als het gebruikelijk is, elke dag, dagelijks, in hele degelijke dingen. En wat is degelijker en dagelijkser dan verkeersborden? En ik ben elke week in Brussel en daar zijn alle borden tweetalig. En niemand die daar van opkijkt. Ben je met exemplier bij Ate, Onno? Ja, ik sluit me daar best bij aan. Als je in rural areas, ik ben in Letland geweest, Riga, in jouw mooie land Spanje. Het is in heel veel streken waar meertaligheid is het volstrekt logisch dat je je ook in twee talen uitdrukt en dat alles ook in twee talen staat. Ja, maar is het gewoon een beetje symboolpolitiek, toch? Nee, helemaal niet. Oh. Nee, kijk, wat ik net zei, dit is een uitdrukking van de tweetaligheid van de provincie Friesland. Trouwens ook de tweetaligheid van het Rijk. Want het Rijk heeft twee officiële talen, zoals wij allemaal hier weten. Het Nederlands en het Fries. En dit is nog een uitdrukking. Ik ben echt heel blij. En ook, kijk, trots op Grutsk dat wij als D66 voor elkaar hebben gekregen, samen met andere partijen, om die 18 miljoen euro van het Rijk los te peuteren. Zodat wij nu hier tweetalige verkeersborden kunnen hebben. Ja, maar ik wel heel veel de oren denken die belangrijker binnen dan die 18 miljoen besteden aan verkeersborden. Nou, dat vind ik niet. Want kijk, mijn kinderen en mijn man zijn Friestalig. Hè? En die worden ook niet dagelijks blootgesteld aan het geschreven Fries. En dat vind ik ook heel belangrijk, dat wij wennen aan ook niet alleen Fries praten of informeel met vrienden in appgroepjes Fries te schrijven, maar dat gewoon goed Fries om ons heen. En dat lost verkeersborden in het Fries, lost dat op? Het is een deel van de oplossing. Of tenminste, het zal zeker bijdragen aan wat ik net zei, het normaliseren van het dagelijks gebruik van de Friese taal. Ja, nou, de verkeersboeren, mijn schreeuwende tekst, die teksten worden dus tweetalig. Maar als je onderwijs binnen hoe de autodiek, ga je natuurlijk ik te maken met de plaknamen die te steken. En zo zit er een aantal kilometers zuidelijk van Ljouwert. Ga je een Grut, Boert, er zit alleen nog maar Leeuwarden op. Het zou natuurlijk nog mooier wijzen als dat ik tweetalig worden zoeken. Oh, dat is wel op bij deze. Als wat je went binnen in Catalonië en in Brussel en in Baskeland. Dat bloed voor eerst eentalig.
Dus, dus de maatregel en die daar no best is. Nou ja, ik had ook verwacht trouwens dat dat dan ook doorgevoerd werd. Want dat maakt het juist dat het compleet is en dat het mooi is. Dat is nog zichtbaarder. Sneek en Snits en Ljouwert en Leeuwarden. Dus dan moeten ze dat laatste puntje ook op de i zetten. En Ljouwert binnen Cambuur Sports weer antivries. En die strepen dan op een Grense Strit waar het Ljouwert al toch maar dik veel stift. Dan krijg je dat weer. Ja, dat is een beetje intolerant. Ik bedoel, ik denk dat je in jou het accepteren moet dat je Leeuwarders praat wordt en Nederlands en Fries en ik nog weer orentalen. Is net een beetje oplezen van het Frieske gevoel? Nee, zolang dat je tweetalig door is dat zeker net oplezen. Het had een beetje te maken met de ingewikkeldheid van de regels in Nederland. Dus wat de noodbaat zag ik als een stap. Maar daarmee is het proces nog net klaar. Dat vind ik een man als Antja de Soeboer. Het is ik het juist schijn dat op de politieauto's in Friesland niet een politie komt te staan. Je ziet dat ook in andere sectoren, hè, zoals in de zorg bijvoorbeeld. Hoe meer wij normaliseren dat ook Fries wordt gesproken in de zorg, hoe beter voor iedereen. En dus er zijn allemaal kleine stapjes en kleine knoopjes waar wij mogen draaien, die uiteindelijk bij elkaar toch bijdragen aan volwaardigheid van het Fries. En ik denk dat de kern van het verhaal is. Dat het Fries en het Nederlands beide als volwaardige rijkstalen worden gezien. Ja, nou is de gemeente Stellingwerf net blied, maar de eerste Stellingwerf net blied, maar de tweetalige verkeersborden die de provincie de Del zetten wil. Van West Stellingwerf werd vanwege het Stellingwerf zijn uitzondering maken, maar voor eerst Stellingwerf dan weer net. Moeten we dan voor de Stellingwerf een uitzondering maken? Kijk, ik begrijp de gevoeligheid hoor, maar ik vind wel dat dit draagt ook bij aan de erkenning van het Stellingwerfs ook als dialect of streektaal. Ik denk dat ze heel erg aan elkaar gekoppeld zijn. Ik denk dat dat vooral aan het lokale bestuur is. Ik zou het persoonlijk wel zonde vinden dat binnen de provincie Friesland dat wij toch wel uitzondering daarvoor maken. Maar, en in Beeld, en Poortvries, Leeuwarders. Nou ja, nee, sowieso het Fries overal. Ik bedoel dat het zou wel kunnen dat de Stellingwerfs wordt gebruikt daar waar dat gesproken wordt. Maar wat ik wel zie is ook beweging daarin. Hè? Want tot een aantal jaar geleden was in de Stellingwerfse gebieden of gemeenten was meer van nee, Fries, nee. En nu is er wel een opening en de Friese dorpen in Oost-Stellingwerf, zoals bijvoorbeeld Makkinga en omgeving, ja, daar staan ze wel voor open. Even we moeten wel even oplossen hier aan tafel, want ja, je moet natuurlijk een aantal dingen dus vertalen. Dus een rotonde. Hoe zetten we dat nou daar aanstaan op een bordje eronder, rotonde? Ja, ik denk dat gewoon rotonde bloedt. Oh, echt? Tenminste, daar heb ik... Dat scheelt er $1 miljoen. Daar heb ik in Frieske werkgaarder van jet. Ik heb wel jet dat de gemeente Ljouwert al onder provincie voorsteld had om te beginnen met de boeltjes net het stop op zit. Ja? Ja, dat is wel zo makkelijk. Ja. Dat zit natuurlijk maar stop is toch eigenlijk in Great Fries? Het is toch hard op? Of... Ja, of misschien moet je daar hodel zetten. Want in het Fries is stoppen, dan gaat het voor het eerst vooral vind ik wel een beetje ongelukkig van sokken. Nee, dan moeten de zaakkundigen nog maar even goed oegeren van wat dan de beste tekst is. Raquel, voorrangsbord? Ja, je vraagt echt hier de verkeerde persoon. Voorrangsbord? Ja, dat wordt dan voorrangsboerd, denk ik. Nee, Doma is eerst, dachten wij. Ja, of die vind ik nog mooier. Ja. Maar dan is het wel vrij lang. En eenrichtingsverkeer, Aten? In je kant op? In je kant op, klinkt goed. Okay. Ja. En door die lampmoon en dan in plaats ontsteek u licht en door die lampmoon gewoon, toch? Ja, dat is net zo moeilijk. Zei de commissaris van de Koning dat misschien moest je toch naar een wat mooiere vertaling daarvan vinden. Ja, die ontsteek u licht en wie nog moeilijk zijn. Ja, oké. Ljouwert wil de European Capital van 2028 worden. Het zien die Nijde culturele haardstad wil de gemeente meer om te maken voor de nieuwe generatie in Ljouwert en Friesland. Even eerlijk, van je alle treien, hinium vaar deze week ooit wel eens jet van de European Youth Capital? Ja hoor, zeker. Onno ik? Ik hier de Wolles van Jet. Wie voor mij nog wel een beetje vaag van wat het dan krijgt inhoudt. Denk ik toch wat minder bekend als de culturele haardstad. Ljouwert had nog besloten om daarom uit te doen. Ik denk dat het idee wat erachter lijkt om jongeren meer invloed te gaan en de ideeën van de jongeren om daarmee meer mee te doen als gemeente, dat moet je natuurlijk altijd doen. Alleen nog meedoen onder het Europese programma, dat kost het wel weer een soort yield zonder dat er direct een financiële bijdrage vanuit Europa verroest dit. Dat is een verschil met de culturele haardstad. De culturele haardstad, wie ik een yieldbedrag om verboen. Als die race winst, dan krijg je dat van Europa. En ja, nou is het vooral een titel. En je hebt misschien makkelijker toegang naar Europese subsidies. Maar je moet er zelfs wel een soort investeren. Dus krijg je een titel, maar krijg je een yield erbij?
Net direct. En net van de Europese Commissie, van zover informatie, van zover mij dat bekend is. Maar we eigenlijk even die vraag stellen om een vrije zien in Brussel. Misschien... Ja, hey, Raquel. Ja, hoi. Hoi. Ja. Nee, kijk, ik denk dat sowieso jongeren betrekken bij het denken over de toekomst van hun steden is altijd relevant en altijd waardevol. En soms is dat gewoon een investering. En dat betaalt zich niet meteen, hè, als in overmorgen met subsidies, maar zeker voor de toekomst. Dus ik zie dat als een goede ontwikkeling. Je krijgt wel dan de zichtbaarheid voor, wat Onno zei, meer toegang, eventueel tot meer toegang tot de Europese subsidies. Dus dat helpt daarbij. En wat ik heel belangrijk vind, het vergroot het idee en het gevoel dat wij ook hier in Friesland, ook hier in Leeuwarden, wij onderdeel zijn van Europa. En dat Europa gewoon dichtbij is. Veel dichterbij dan wij heel vaak denken. Maar dan moet ik een poetsie hield zien hoe het in het scheert het dan niks mee. Nou, Hij een titel en dan... Nou ja, maar het gaat erom dat de jongeren zich betrokken voelen en dat zij ook initiatiefnemer zijn en zij trekker zijn. En dat vergroot betrokkenheid bij de samenleving, de maatschappij, saamhorigheid. Het versterkt de mediumskip. Ja, en ik vind ook niet dat bij alles altijd vooraf het zo moet zijn dat er geld bij moet. Soms moet je ook investeren. Juist. En dat heet dan branding en marketing. En als je dat dan heel goed toepast, dan geloof je erin dat daarna dat talent langer blijft hangen en dat er meer werkgelegenheid komt. Dus om altijd maar te kijken naar wie dan ook die er met een potje geld komt, daar wordt het allemaal niet beter van. Oké. Maar Aten Sarrestal van ik weet wat het is, European Youth Capital. Ja. Vertel eens dan. Nou ja, vanuit mijn rol als adviseur bij Merk Friesland hebben we het er natuurlijk over gehad. Want we willen met elkaar het merk Friesland natuurlijk binnen Friesland, maar met name buiten Friesland gewoon beter positioneren. Dus die dragen dat ook een warm hart toe. Ja. En ik kan mij goed herinneren uit een aantal jaren geleden in Sneek dat er ook een soortgelijk festival was, maar dan voor jonge mensen op muziek- en theatergebied. En dat zoveel reuring en dynamiek, maar ook extra inkomsten aan bestedingen, van overnachtingen, van eten, van drinken, van alles wat maar in de toeristische branche zeg maar versterkt toegevoegd heeft. Ja, maar ik snap dat het ontzettend goed is om te doen. Ja, ik snap dat je in de stad iets hebben, zoals de culturele haardstad of misschien dit, wat meestal naar de stad loopt, dat mooi is. Maar wat gaat het Ljouwert of de jeugd in Ljouwert of in Friesland nou concreet opsmieten naast dan? Nou, ik weet niet of je wel eens in Groningen loopt of in Amsterdam of in een andere studentenstad. Ja. Daar zit dat gevoel van dynamiek en dat mensen elkaar opzoeken. Dat mensen hun levens met elkaar delen, hun inzichten. Maar wat draagt dan titel daarom bij dan? Dat het een aanzuigende werking heeft. Dat je dus mensen uit Europa naar Leeuwarden brengt, die allemaal met hun kennis en kunde en ervaring en DNA bij elkaar komen. En daar ontstaan gewoon letterlijk nieuwe relaties uit. Ja. Ik kan even concretiseren, want het bidboek mag nog maken worden. Neem nog een bidboek maken worden. En er zal ik concurrentie wijzen van Orensteden. En ik snap het basisidee. Ik bedoel, ik kom vaker nog bij politieke geerkomsten. Dan zie je vooral 50ers en 60ers. Mm-hmm. En dan denk ik van ja, zoen je meer 20ers zitten en studenten. Dat zou het heel oors gaan. Dus zou mijn hele oren voorstellen komen. Een van de voorstellen van die het nog maken is in dat bidboek, dat maken we het voor Ljouwert stiert van een Iepenloft bioscoop bij de Ordehout. Okay. Ik denk, vind een heel leuk idee. Ja, en ze willen ik stappen zetten met de binnenstad autovrij. En ze wel een aantal hele aardige voorstellen. Maar ik denk, dat zou je ik dwaan kennen en ik uitvieren kennen, zonder dat je mij door ons een Europese race. Want nou ren je nevens mij het gevaar van, stel je wilde het net, daar valt zo'n proces stil. En dat zou natuurlijk schande wijzen voor alle leuke ideeën die het nou betocht werden. Ik weet niet of dat klopt. Want wat je vaak ziet bij zulke processen is dat, als het niet wordt, dan is het een beetje teleurstellend. Sowieso voor jonge mensen kan dat best wel een klap zijn. Hè? Ja. Je hebt zo hard gewerkt en het wordt niet. Ja. Maar uiteindelijk, wat Aten zei, vond ik heel mooi. Het gaat om de verbindingen die je ook in dat proces aangaat. En al die jeugd, samen met organisaties uit Friesland, die daarover gaan nadenken, die gaan brainstormen, die gaan met elkaar sparren, die gaan elkaar ontmoeten. Daar zie je vaak ook andere ideeën ontstaan, die best wel een vervolg kunnen hebben. Ook wordt het niet. Dus ik vind zo'n traject, zeker als de jeugd nogmaals, en met betrokkenheid van iedereen ook, in de stad, maar ook in de dorpen. Als zij echt de trekker zijn, ik vind dat altijd winst. Begin april werd bekend dat Ljouwert bij de shortlist zit. En aan het eind van het jaar werd natuurlijk de titel European Capital City. Nee, European Capital. Ja. Of European Youth Capital. Youth Capital. Ja.
Zullen het nooit vergeten. Oer naar de Lelylijn-soap. Zo neemt de haptemoeder hoop het al eerst. Staatssecretaris Chris Jansen van de IPB4 kregen wij zich nogal volle kritiek in de Tweede Kamer over zijn aanpak van de Lelylijn. En Onno, toen wist er natuurlijk bij. Wat wie de kritiek krijgt? Staatssecretaris Jansen die kregen vlak voor de crisis geweldig op zijn donder van de Tweede Kamer. Want wat hij dwaanwoer is de Neder-Saxenlijn in Greensel en Drenthe. Betel je van Yield dat reserveerd is voor de Lelylijn. Alleen de Tweede Kamer hier hem dat verbinden. Nou, die kwamen mij een moosje. En die moosje wat oornaam mij 150-0. In het voorstel van de staatssecretaris. Nou, dat is toch wel een behoorlijk politiek blauw eeg. Ja. Nou, Augune Waasje sprutst de Tweede Kamer op een ei. Hoe het verder moet. My Lelylijn en Neder-Saxenlijn en orenprojecten. Dan wordt er eigenlijk toch wel een beetje hopen dat zo'n staatssecretaris er wat van leerd had. Misschien maar een oorvoorstel komt, maar een nieuwe iepening. Datzelfde wordt dan misschien ook wel een beetje verwachten van de kant van de Tweede Kamer. Maar neer ervan, de staatssecretaris die begon weer hoe zijn vorige voorstel. Nou ja, dan weer de Tweede Kamer weer hiendel kleer maar Jansen. En het komt erop del dat die staatssecretaris die had eens op dit moment geen enkel idee van hoe hij verder moet met het Lelylijn-project. Ja, en dat hele Lelylijn-project dat scoot nou naar achteren in het tijd. En misschien verdwijnt het ik wel achter de horizon, zolang als deze staatssecretaris er zit. Lewe hoe die stiet de wrakselen, staatssecretaris Chris Jansen. Deze Kamer wil dat we ook aan de slag gaan met de Lelylijn en de Neder-Saxenlijn. Maar op dit moment is het niet realistisch omdat zicht op de financiering van deze spoorlijnen ontbreekt. Ja, voorzitter, dan is het dus zo dat in januari 2024 door de Kamer al een motie is aangenomen, een spreekt-uit-motie. Waarbij gezegd was, de Lelylijn-gelden mogen niet ingezet worden voor de Neder-Saxenlijn. En dat tot aan de voorjaarsnota, zometeen in april 2025, de staatssecretaris niet in staat is geweest om dan wel binnen dit kabinet of buiten dit kabinet in de Kamer een andere oplossing voor elkaar te krijgen. Daar een draagvlak voor te organiseren in het kabinet, in de Kamer. Wat heeft de staatssecretaris dan zitten doen? Ja? Ja, we zeggen altijd als D66 tegen dit kabinet, ga aan de slag of ga aan de kant. Maar ze willen maar niet aan de slag. Wat zit er correct op het... Jullie hebben het gezien, hè? Hier staat tot straks Lelylijn. Het is een lapelpin. Ik draag hem altijd op mijn jas. En het is een heel mooi gespreksonderwerp in mijn lange treinreizen naar Brussel toe. Je bent vaststander van de Lelylijn, had ik het idee. Ik ben sowieso fan van de Lelylijn. Ben ik vaststander van de Lelylijn? Ja, maar ik meen mij te herinneren, ik ben nu 30 jaar met Sneekweg bezig, dat het momentum in 2000 heel erg goed was. Toen hebben we hem toch al gemist. Weer 24 jaar later. En nu zijn we 25 jaar later, hebben we het er nog over. Dus ik ben heel benieuwd wie nou een keer doorpakt. En deze meneer, ik ken hem natuurlijk niet, want ik kom zelden in Den Haag. Mm-hmm. Maar misschien moet je minder praten en meer doen. Want het wordt alleen maar duurder. Het vorige kabinet had 3 miljard gereserveerd hiervoor. En dat hebben we niet gedaan, niet voor niks gedaan. Dat was echt geloof en momentum om het traject door te trekken. Er waren gesprekken in Europa. Overigens wil Europa, en zeker nu onder het Poolse voorzitterschap, ik had het net over in de intro, ze willen heel graag de komende 6 maanden impuls geven aan het investeren in internationale treinverbindingen in Europa. Nou, volgende week, zei ik net, ben ik met de Poolse ambassadeur in gesprek. Dan zal ik ervoor zorgen dat hij misschien voor het eerst in zijn leven het woord Lelylijn krijgt te horen. Er is wel wil. Maar het kost maar niet 1,8 miljard euro. Jawel, maar tot het moment dat wij beginnen met het aanleg, kun je veel doen met bijvoorbeeld de rente op het geld die je beetje bij beetje op een fonds zet, bijvoorbeeld. Maar 13,8 miljard euro voor al je randstedelingen naar het noorden te hellen, daar ben ik net vrolijk van. Ja, maar wij investeren als land heel veel in de Randstad. Bijna 3/4 van alle investeringen van het Rijk vallen in de Randstad en Eindhoven. Ja. En zoals de commissaris van de Koning in Groningen zegt altijd, wij zijn aan de beurt. En het is maar wat hebben we dan correct om dan hier? Hoe zullen verschillend aan duurder worden? En... Ja, maar de werkgelegenheid wordt ook beter. De bereikbaarheid wordt ook beter. Er komt veel meer nieuwe type industrie, dus geen smerige industrie, maar gewoon goede werkgelegenheid. Omdat het in één keer niet meer allemaal Randstad is, maar ook veel dichter bij Drenthe, Friesland, Groningen komt. Dus dat meer plussen dan min?
Ik weet zeker dat het veel meer rendement oplevert. Ja. Nou, een van de sterkste de hele infrastructuur. Ja, een van de sterkste argumenten voor de Lelylijn is in mijn eigen de storm van zaken van de bestaande infrastructuur. Want de treinverbinding die we nu hebben, Meppel maar Zwolle, leidt er gemiddeld hier in de week uit. Dus het is een beetje Russische roulette. Ja, het is hartstikke duur. In de trein stappen. Ik had ook een week bij mij maken. Ik zoe in de trein stappen naar Den Haag. Die trein riet net. Dus ik ben weer op een fiets naar Hoesgier en had de auto pakt. Precies. Want ja, je wil er toch graag dan op die bij zo'n vergadering komen. Dat is op dit moment de realiteit. En het is goedkoper om van Barcelona naar Real Madrid te gaan dan van Utrecht naar Den Haag. Dat sowieso. Dat weer onderwerp van de discussie in de Tweede Kamer. Want de Kamercommissie van Infrastructuur en Wettersteed hier het oude weekend op studiebezitten West in Spanje. Ze hadden mij haar allen in de vlugge trein stapt van Madrid naar Barcelona. Ze hadden geconstateerd dat het treinkaartje Madrid-Barcelona goedkoper is als een treinkaartje van Den Haag naar Utrecht. Wil die twee steden in Spanje toch volle vierder Utrecht lezen. En ze vonden het fantastisch. En ze kwamen weer om mij een gevoel van waarom hebben wij dat net? Waarom kennen wij net wat ze in Spanje wel kennen? Nou ja, en onder die geerkomsten maar die steedssecretaris niet net van Rutenbronnen is, dat weer de kritiek van een oorkamerlid. Ja, dan wordt dat gevoel alleen nog maar volle sterker. We kunnen zo leren van die Spanjaarden. We kunnen zeker zaken leren van de Spanjaarden. Wat ze in Spanje ik die in haar bijgeleaks is belasting van groente en fruithaalje. Daar wordt hier in Nederland al jaren over praat, maar nooit uitviert. En het grote verschil tussen het kabinet Rutte, het laatste kabinet Rutte en het kabinet Schoof van nou is dat Rutte die zei van we beginnen met de Lelylijn en ik lees er een paar miljard bij. Schoof zei van we beginnen met de aanleg in Groningen, maar hij leidt er 0 centen bij. Dat is de kern van het probleem. Dus als je de verkiezerszoen van je reserveren elke jaar 1 miljard, want die onlis dat wordt nog heel lang, dus je moet het eerst al je verder uitrekenen, dan kom je er naar voor in van Tietik. Precies. Alleen nog, ja, als je zegt van we hadden hield en ik weet net weet ik het wij haal je mot en we hoeven er net toe te klaaien dat dit nou een Ronestad-kabinet is, want de infraprojecten in de Ronestad liggen op dit moment stil. Het is er weer tijd voor. Een bak mayonaise. Elke week bepraten we het Dijs van uw website, van uw app. Even kwart maar hem terug. Even een aantal onderwerpen heb ik onstipt. Hij hebben al kaartjes. Voor Oerok. Ja. 3 kwartier, uitverkocht. Man. Ja, geen goed. tijd. Nee, echt? Nee. Die is wel heel graag won. Jazeker. Vorig jaar was ik erbij in het kader ook van de verkiezingscampagne. En ik was zo onder de indruk. Het was niet mijn eerste bezoek trouwens. Maar ik was zo onder de indruk. Wat een prachtig ding. Sections 1000 bezoekers extra. Ja. Een dag extra dit hier. Het groeit en het groeit. Groen, duurzaam, door vrijwilligers gerund. En een hele goede line-up. Dus het heeft echt nationale allure. Dus ik vind dat super knap dat ze dat in Friesland voor elkaar krijgen met elkaar. Alle jaar terug vrijwilligers. Is er in je band waarvan je op zit die wil graag zien dan? Nou, direct is altijd raak. Ik dacht Europe, maar ja. Een beetje te makkelijk misschien. Maar dat met de Metropolen Orchestra belooft heel mooi te worden. Met Queen, The Show Must Go On. En ik bregenpop had ik erbij zitten trouwens. Ik bij het zien eerder besteden. Die heb ik een gigantische line-up, maar echt hele grote namen. Dus dat groeit blijkbaar wel in Friesland. Mijn Friese bands, hè? Beeldstar, de Hoenekop. Die maken we natuurlijk net vierden. Nee, maar ik vind het wel heel goed dat die festivals dat toch, hè? Dat is een mixmaatje van en begin dus ook. Tot Europe, zo correct. Ja. In Friesland ben er aan het eind van dit jaar van vrienden hier maar ook 360 laadpjellen van elektrische auto's bij kwamen. Dat is minder als de 400 die erop inzet weer. En dan denk ik, hoe moeilijk het nou is. Een paar van die laadpjeltjes deelzetten, maar is toch onredelijk in, hè? Ja, dat is ook weer zoiets. Hè? Krijg maar eens een vergunning en zet het maar eens neer. En als je nu ziet wat het sentiment is met de elektrische auto, het wordt je als eigenaar of berijder wel heel moeilijk gemaakt. Alle voordeeltjes zijn eraf. Ja, volgens mij zit er nog belasting zit erop. Nou, ook wij missen vakmensen. Hè? En de energietransitie, en daar horen laadpalen bij, is niet mogelijk zonder goede vakmensen. En dat is iets wat mij echt zorgen baart. Ja, maar het sentiment wordt ook minder. Er staat nu al in de krant dat mensen zeggen van hou eens op met die rotrommel en die stekken ze over gemiddeld een stoep en dat mag allemaal niet meer. Is dat terecht? Het is niet terecht, maar het wordt wel zo geframed dat het sentiment tegen elektrisch rijden wordt wel minder. Ik denk dat kan ook een beetje met. Ik rijd zelf trouwens elektrisch, hè, dus dat is het probleem niet. We hebben net ook een elektrische autootje voor het eerst gekocht. Daar zijn we heel blij mee. Maar je merkt wel.
Geen Tesla, nee. Die zou je Tesla aan? Europees. Nee, ik rij Audi. Kun je dat nog wel in de Tesla rijden van Musk? Nou ja, ik ben blij. Ik vind het ook geen mooie auto's. Het zijn het batterijtechnisch hele goede auto's. Maar ja, ik hoef niet in een tuinstoel 400 kilometer te rijden. Dus ik rij een fatsoenlijke auto. Ja, maar ik als het gaat om elektrisch rijden, ik mis gewoon visie bij uw landsregering. Ik wie de oude simmer wie ik op vakantie met de elektrische auto in Noorwegen. Daar staan bij elk parkeerplak van elke supermerk staan de laadpjalen kleer. En er worden benzinepompen weer uitbrutsen. Want er rijden heel tijd minder mensen met een benzineauto of een dieselauto. Die werden ik haast niet meer verkocht in Noorwegen. Oh ja, voor het eerst dit jaar werden meer elektrische auto's verkocht in Noorwegen dan benzineauto's. Ik een heel soort leren van Noorwegen. Ondernemers zien haast erop op om het gemeentehuis in de binnenstad te behouden. Zo hoop je wat meer libber in het centrum te houden. Bist je voor of zin een gemeentehuis in het centrum van Haarzaten? Voor. Prachtig. Raquel? Dat is aan de Haarlingers. Zij dat één onderwerp waar ik denk dat Europa zich niet moet mee bemoeien. En persoonlijk? Maar nee, kijk, ik snap wel de oproep van ondernemers dat zij meer reuring willen. Dat is heel begrijpelijk. Ja. Maar aan de andere kant, ik snap ook wel dat het handig is om met z'n allen op één locatie ja, maar dan kom je in zo'n nieuwbouwsblokkendoos, terwijl ook Harlingen dus een prachtig mooi monument heeft. Dus laat dan de monumentale en die ega's, laat dat in stand. Want we hebben dat ooit gezien in Sneek met Eils bijvoorbeeld. Die had ook zo'n nieuwbouw jaren 80 pand. Ja. Nou, het is 2 jaar is het fantastisch. En daarna is het toch wel dat je denkt, nou, zo'n monument, ja, dat moet je eigenlijk niet verloren laten gaan. Dus laat alsjeblieft de wethouders en de burgemeester mooi daar de mensen uitnodigen. We sluiten bak mijn nijzer af. Ik ga eventjes terug naar de big tech. Dus dan neem ik hem maar eventjes. Dat ben allesomvattende problemen. Maar eerst even een routje hier rond tafel. Zit je op social media? Ates is er nog op X? Mijn profiel en alles wat ik ooit gezegd heb staat erop. Ja. Maar dat is nog uit de Twitter-tijd. Oh ja. Ja, dus ben je net meer actief? Nee, ik laat dat een beetje... Al lang net meer? Of? Ik denk dat ik een aantal jaren dat al voordat het X heette, of heet, iedereen noemt het ook nog Twitter, heb ik het al links laten liggen. Ja. Onno? Ja, ik zit nog op X, want je wil toch graag in contact wijzen en bluwen met alle lagen van de bevolking. Ja. Ik van alle lagen van het politieke spectrum. En het is mij bekend dat er een alternatief is in de vorm van Blue Sky. Maar ja, ik had er niet volle nocht om in een bubbel te lonen komen, maar alleen maar mensen die het maaien waren in binnen. Dus ik zit nog op X, maar ik verneem dat het al minder drok begint te worden daar. Dus ik begin me wel uit te vregen van hoe lang is dat nog zinvol? Raquel? 31 december 2024 heb ik mijn ex-account opgezegd. Oh, bewust op die datum? Heel bewust op die datum. Nou ja, was gewoon meer van eind dit jaar stop ik ermee. En de reden is niet... mind you, ik kreeg ook heel veel drek en heel veel haat en allerlei verschrikkelijke dingen. Maar dat was niet de reden. De reden was dat door het ingrijpen en knutselen van Elon Musk in de algoritme... De eigenaar van X. De eigenaar van X. Op een gegeven moment werd het voor mij totaal irrelevant. Want elke keer dat ik X opende, kreeg ik alleen maar berichten van Elon Musk en andere soortgelijke figuren te zien. En het is prima als dat een mix is. Wat Onno zegt, vond ik ook altijd een groot meerwaarde van X. Hè. Meningen van alle kanten te kunnen zien en lezen. Ook zijn niet mijn eigen meningen. Maar op een gegeven moment was dat niet eens meer. Want ik kreeg alleen een bepaalde berichten uit een bepaalde hoek. Dus de relevantie was voor mij weg. Dus ik ben daarmee gestopt. Ja, en over social media, als dat wel Aten? Instagram gebruik ik. Dat zegt ook iets over mijn generatie. En in tweede instantie Facebook. Ik doe heel veel met foto's, dus dan vind ik Instagram leuk. En bepaalde zaken volg ik ook niet, omdat dat gewoon niet bij mij hoort. Dus TikTok ben ik natuurlijk heel bekend mee. Maar dat volg ik niet. Want voor je het weet zit je dus in die slideshow. Ja, dat je gedragd wordt in een algoritme en in een sleur. Dat je alleen maar aan het sliden bent. Ik zie zoveel mensen helemaal verdiept met hun gedachten en allemaal beeldjes. Ik vind het onderhand wel wat armoede. Ja, en volgens bij Facebook speelt het dan natuurlijk ik al. En dan weet nou ik net meer on fact-checking dingen op Facebook. Nee, natuurlijk iets. Zuckerberg is dat. Ja, ik hier van een perspectief ik over iets. Zuckerberg. Ja, nou die in ieder geval. Die eigenaar van Meta. Ik werd eigenaar van WhatsApp. Instagram, WhatsApp en Facebook. Ja. Die doet net meer on fact-checking. Die liet dat los, want vrijheid van meningsuiting moet dat loslaten. In Amerika, hè? In Amerika, ja. Nog even kijken wat in
Europa gebeurt, daar kunnen we het over hebben. Ja, daar zal vast weer een hek omheen gezet worden. Want dat kunnen wij als Europeanen heel goed. Dat vinden wij de oplossing. Ja, maar wat Europa zei, van wij maken een eigen standaard. Ja. En Europa is zakgrut. En dan ben je volle meesken. Europa hoopt dan dat ik moet in Europa zien. Niet ja, maar qua tech kijken we altijd naar Amerika. Ja. Dus dat wordt een hele lastige exercitie. Nou, wat wij, om een beetje context te geven, wat er nu gebeurt is dat wij hebben een wet in Europa. Dat heet de Digital Services Act. En dat hebben we om juist te voorkomen dat te veel concentratie van macht en markt bij bepaalde grote partijen landt. Zeker op techniveau. En ook dat zij zich moeten houden aan bepaalde regels. Wij zijn waarschijnlijk allemaal sportliefhebbers hier. Speel bij de regels of speel niet. En dat is dus hier ook het geval. Dus... Is het helemaal in zaten? Nee, want wij denken dat je door met elkaar afspraken te maken dat iedereen zich daaraan houdt. Dat zijn onze normen en waarden als Europeanen, laten we het dan zo maar noemen. Maar die Amerikanen denken, ja prima, we gaan extra gas geven. Dus dat jullie overal hekken omheen zetten. Het zorgt dat we steeds meer op achterstand komen. De AI-wedloop hebben we al verloren. Wat bedoel je dan bij hekken eromheen zetten? Nou, wat wij vaak als oplossing hebben is dat we sancties gaan doen. En dat we regels gaan bedenken. En dat we dingen blokkeren. Maar als je wilt innoveren, dan kan je beter dus elkaar opzoeken en naar elkaar luisteren. En zien hoe je met elkaar daar gebruik van kan maken, dan dat je het gaat uitsluiten. Ik heb nu een nieuwe iPhone. Was ik Amerikaan geweest, dan was AI geïntegreerd in mijn nieuwe iPhone. Nu, omdat het anders te veel marktmacht is, word ik dus gewoon achtergesteld en moet ik apart apps downloaden, omdat ik gewoon niet volledig gebruik mag maken van de functies die Apple mij wil bieden. Maar wat maakt Europa dat is toch daarvan? een tekortkoming. Maar dat is toch geen probleem om een app down te loaden? Nee, maar het is toch veel mooier als ik ben een gebruiker. Hè? Het is toch veel mooier dat ik alle services. Het zou toch gek zijn dat ik een auto koop en dat ik gewoon van een ander merk iets bij moet kopen, omdat Europa voor mij bedenkt dat ik het niet volledig mag gebruiken. Maar die auto moet veilig zijn. Die auto moet voldoen aan onze standaards als je dat wil kopen of verkopen in Europa. En dit is precies hetzelfde. Wij vinden als Europeanen, via een volstrekt democratisch proces, dat wat wij in onze markt aanbieden, al helemaal als het om jonge kinderen gaat, moet voldoen aan een aantal veiligheidsvoorwaarden. En dat voldoet het nou niet meer? En dat gebeurt, nou ja, dat is dus nu. Dat wordt nu onderzocht. En wat wij absoluut niet mogen hebben, is dat wij nu straks gaan doen aan digital appeasement. Omdat wij bang zijn dat als wij toch wel maatregelen gaan nemen, omdat Musk of Facebook of Meta zich niet aan de wet houden, dat we bang zijn dat Trump gaat zeggen, nou, dan komen er represailles. Nou, dan gaan we zeggen, oké, dan misschien gaan we dat versoepelen. Dat mogen we echt niet hebben. En dat is onze rol als Europarlementariërs, dat is onze rol als Europese Commissie, om daar heel, heel erg scherp op te zijn. Maar hoe denk je dat dan tegen te gaan? Want dan gaat het toch in de illegaliteit en mensen gaan het toch gebruiken? Nou, kijk, ik vind dat altijd een heel makkelijk argument. Er worden geen auto's. Met roken vind ik het precies zo. Je mag dan niet meer vapen en dan ga je de illegaliteit dus gewoon daarmee vergroten. Wij waren heel erg goed op gang naar minder rokers, zeker onder de jeugd. Ja. Totdat wij vapen in onze markt kregen. Nu moeten we een andere manier vinden om dat ook aan banden te leggen. Ja. Het geldt voor alles. Je wilt dat je kinderen gewoon met veilige speelgoed spelen. Dat doen we als Europeanen. En ik zie geen mensen kopen illegale speelgoed voor hun kinderen. We doen het gewoon niet. Wij accepteren dat alles wat er met een bepaalde kwaliteitsstempel onze markt binnenkomt, dat het veilig is. Voor ons allemaal en zeker voor onze kinderen. En dat is social media net van ban? Van heel soort net. Nou, nogmaals, wij net gaan... doen de zegje, hè, ze in Australië. Ja, nou, en daar hebben ze een leeftijdsgrens. Daar zijn we ook voor als D66. Nogmaals, omdat social media bedrijven... Geen sociale media onder de zegje. Dat doen je in Nederland en ik houden. Ja, dat is een leeftijdsgrens, zeker. Is dat direct voorraden? Nou, ik ken iemand in mijn bedrijf die dit totaal zou onderschrijven. Want die vergelijkt het met alcohol. Maar dat is ook zo. Het is net zo verslavend als. Dus je hebt een heel goed punt. Alleen mijn punt is niet voor de jeugd en een leeftijd. Dus misschien moet het wel 14, misschien moet het wel 16. Hè? Dus daar kan ik best mee eens zijn. Ja. Alleen het gaat mij wereldwijd. Je moet nooit dingen uitsluiten. Ja, kijk,
wij zeggen... Want dan zetten we onszelf, zeg maar, als markt extra achterop. Maar we dan... Oké, we binnen je bent volgens mij ook eens dat bepaalde media, sociale media, zoals X, maar ik de algoritmes een bepaald gevaar binnen voor, Ben, maar ik voor Onno en mij. Ja. Maar daar ben je het volgens mij wel logisch eens. Het zou fantastisch zijn. Maar hoe los je dat dan op? Nou, het zou fantastisch zijn als we in Europa het een keer voor elkaar krijgen om een alternatief te creëren. We hadden natuurlijk ooit Huis. Nou, was die Raymond Spanjaard maar wat langer doorgegaan, dan had hij misschien tegenwicht kunnen bieden. Maar we zijn allemaal gewoon op gemak van Facebook gegroeid. Alleen waar is het alternatief? Ja, maar voor je het weet ben je weer bij een Chinees. Maar dat is natuurlijk een belangrijk Europees probleem. We hadden natuurlijk een rapport van Draghi, Hoorn en Peer Manolin. En die schreef van Europa had een gigantische achterstoorn als het gaat om innovatie. Waarom ben we afhankelijk van die peerbedrijven in de Silicon Valley? Waarom hebben we zelfs geen Silicon Valley in Europa? Europa moet ervoor zorgen dat het start-ups makkelijker maken wordt. En dat we zelfs alternatieven ontwikkelen. En voor de kijker thuis, wij hebben in Europa echt een groot probleem. En dat is onze start-ups. En je hebt een tech-ondernemer, dus dat zou je ook weten. Heel moeilijk. Ooit Start-up West natuurlijk. Heel moeilijk aan geld komen. Heel moeilijk. Omdat onze kapitaalmarkt, zo heet dat, maar het betekent waar mensen en ondernemers geld kunnen uitlenen, heel erg versplinterd is. Terwijl in Amerika heb je een hele bak met geld. En heel veel, ze zijn veel minder risicomijdend, moet ik ook erbij zeggen. Ja, maar die in cultuur Europa is ook, een fuck-up is niet dat je gezichtsverlies leidt. Daarom zeg ik, ze zijn veel minder risicomijdend. In Nederland, als je dus een keer een uitglijer hebt, dan word je met de nek aangekeken, want je bent een mislukking. Dus het zit ook in cultuur. Ja, cultuur gaan we niet overnacht veranderen, maar wat we wel kunnen veranderen, zeker als Europese wetgevers, is dat wij het makkelijker maken voor onze start-ups om aan kapitaal te komen. En daar zijn we mee bezig. Nog even voorop naar de verhuursjoering. Dus hoe is het wel adviseur wijzen willen op het met van techniek onder de premier Dick Schoof? Ja. Wat zou je hem zeggen? Wat zou je in eerste advies wijzen? Nou, ik zou heel snel naar jonge mensen kijken en daar veel beter naar luisteren, want dat is de toekomst. En als je dan kijkt naar die social media en de platform die ze gebruiken, van hoe kunnen we inderdaad dat talent met die nieuwe middelen, hoe kunnen we die gewoon meer ruimte geven? Want we worden met elkaar wel heel snel heel grijs en heel oud. En wat zou die advies nou richting de omroep wijzen? Want wij hebben natuurlijk, we zijn ooit begonnen als een radiozender, dan televisie, dan een website, een app. Maar we zitten nou ook op, we zitten nog op X. Louter krant is van X-Argon. Maar we zitten ook op Facebook en Instagram en neem het maar op. Hoe gaan wij daarbij omgaan? Maar we Nou, ik vind altijd, het is heel belangrijk om autoriteit te blijven op je eigen domein. Dus je omroep.frl zal het bij jullie zijn of .nl. Daar moet de content in ieder geval op terug te vinden zijn. Maar als het marktplein TikTok heel druk is en daar zit de jeugd en je weet dat ze daar massaal zitten, dan moet je op die manier wel met ze acteren. Want anders raak je je publiek kwijt. Ja, dat ben ik ook gedeeltelijk mee eens. Daarom hebben we besloten ook als 66 om op TikTok te gaan zitten. Of in ieder geval onze partijleider Rob Jetten, die zit al een paar maanden op TikTok. En dat hebben we heel bewust gedaan. Omdat wij zien dat anders laten we die ruimte helemaal over aan onze mening, zeer enge contentmakers en zeer enge boodschappen die onze jeugd elke dag massaal bereiken. Dus wij willen daar ook een tegengeluid aanbieden. En op X is precies hetzelfde. Ik heb daar gewoon een persoonlijke afweging in gemaakt. Maar wij blijven daar om een tegengeluid aan te bieden. En ervoor zorgen dat wij dat nog een beetje in de gaten houden. Maar Volt is bijvoorbeeld voor Argon, de partij in Nederland. Volt, maar D66 wil er. Ja, wij blijven daar. Voorlopig in ieder geval. Zolang het legaal is. Maar eigenlijk zou de discussie niet moeten zijn, blijven we daar of gaan we het vanaf? De discussie zou moeten zijn, waarom hebben we deze discussie? Omdat zij zich niet aan de regels houden. Omdat het alleen maar een riool aan verschrikkelijke meningen is. En volgens mij begrijpt iedereen dat homo's zieke mensen noemen of vrouwen voorwerpen noemen geen vrijheid van meningsuiting is, maar dat is misschien een geval probleem. En dat leidt tot heel veel geweld en heel veel problemen. Dus als Meta nu zegt, homo's ziek noemen valt onder vrijheid van meningsuiting. Ja, ik vind van niet. En daar moeten we iets aan doen. Ik wil met je afsluiten. Hoe shot die weekend eruit aten? Voorbereiden voor het feest van Sterren, want die wordt 16. Je dochter? Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Onno? Kriesbeem uitbrekken. Dat weet ik wil hier, Onno. Ja, mijn vrouw komt uit Rusland en er is Russisch kriest en Russisch koortenij weer letter. Dus we laten hem nog wat langer stingen. En dit weekend wordt hij weer inpakt. En het is een
Chris BM. Dus het is geen echte BM. Raquel? Wij hebben morgen een hele grote Europa-bijeenkomst in Amsterdam. Juist ter gelegenheid van de verkiezing of de inauguratie van Trump aanstaande week. Dus wij gaan tegen geluid laten horen. Straks er helemaal bij. Ja, spannend. Goed zo. Ik zal naar Jereveen Ajax zouden dus nee, natuurlijk ik ben live bij op een Friesland te luisteren. Dat denk ik eventjes. Dit wie de Frieske Wieken volgende week is weer een nieuwe Frieske Wieken. Hoi.